Carnaval, Utrecht. Grote springen, soepen, tequila, gonas en bier. De dames van Brunsum hebben van de donderdag voor de carnaval een echte vrouwendag gemaakt. Ja, Carmen Euts, het is gezellig hier. Ja, dit is weer een feestje zoals ieder jaar. Super trots. Hoeveelste keer is het? Nou, dit is de 10e keer. We gaan op naar 1 keer 11 jaar volgend jaar. Dus apen trots zijn we erop. Na 10 jaar is het tijd om de organisatie over te hevelen naar een fris team. Tuurlijk is het moeilijk, het is een uitdaging, maar we hebben er wel heel veel zin in. We gaan het met z'n vieren in totaal overnemen. Dus het zal heel spannend gaan worden. Dus nu vooral goed opletten wat iedereen doet en hoe we het kunnen doen. We zitten hier in de pub, er zijn een hele hoop dames. Enig idee hoeveel het er zijn? Ja, rond de 170 trekken vandaag de trek mee. De dames uit Brunsum gaan vandaag toch een aantal kilometers maken. We bezoeken 5 kroegen. We zijn begonnen bij de Brikkenhoven. We zijn nu bij de pub. De rest van de route blijft nog geheim, maar ik kan wel verklappen dat we om 5 uur de afterparty bij Fons Schop hebben. Hoeveel hebben jullie dan gedronken tegen die tijd? Ja, ik denk dat de meerderheid nu al de tel kwijt is, dus dat kunnen we niet zeggen. Nee, om en nabij een paar vaten, denk ik. Vinden jullie partners daarvan eigenlijk? Helemaal prima. Ja, dat is lekker een dag voor de vrouwen. Voor de vrouwentrek wordt door loting vrouwen Gregoria uitgeroepen. Ja, we doen het vandaag even anders. Hè. Die heren zijn te gast bij de Vrouwentrek 2020. Sorry, maar ik ben hier de interviewer. Ik ben de baas vandaag. Ja, dan vertel maar. Ja, hoe vinden jullie het nou om mee te gaan met al die verschrikkelijke vrouwen? Ik vind het hartstikke geweldig. Oh, gezellig dan. Nou, jou wat vragen. Nou, voor deze keer. Hoe voelt dat als vrouwen Gregoria hier rond te lopen? Geweldig. Superleuk. Ja, ik ben de baas vandaag, hè, dus ze moeten allemaal naar me luisteren vandaag. Je wordt niet uitgekozen, is geloot, heb ik begrepen. Ja, die vrouwen zijn me al 2, 3 jaar gek aan het maken, want ik ben de enige van ons groepje die in Brunsum woont. Dus ja, ze hebben me gek gemaakt dat ze mij gingen opgeven en dit jaar was het prijs. Zijn er bepaalde voordelen als vrouwen Gregoria? Ja, je mag overal als eerste naar binnen, maar die heb ik nu niet meer, dus nu moet ik achteraan sluiten. Drankjes moet je nog steeds zelf betalen? Ja, maar daar heb ik mijn dames voor, hè, die regelen dat vandaag voor mij. Veel plezier. Dankjewel, jullie ook. Weet je, een vrouwentrek vier je niet alleen, dat vier je echt met de dames van Brunsum. Zonder die dames is er geen vrouwentrek. Alaaf! Prettige dag nog! Dankjewel! In Schinveld heet de donderdagtraditie Prietrekken. Ook hier een volle zaal bij het startpunt Facilaar. Dit is de startplaats altijd. En dan gaan we naar Wijze-Russel, naar Deukske, naar de Maart, naar Meetpoint en naar Bekske. En van wie lang tot wie laat zit je onderweg dan? We zijn nu op 19, 11. Hoeveel dames zijn er vandaag? Wieveel? Ja, nu al ongeveer 140. En is dat nummer meer geworden in de loop der jaren of toch niet? Het is wel een 200 geweest, het is wel een 150. Dat wisselt heel erg. De wieveelste keer van de Prietrekken is dit? 21ste. Maar een jarenlange traditie. Ja. Is er nog geen einde aan? Ja. Veel plezier. Ja. En dames, gezellig. Super gezellig. Ja, hartstikke gezellig. Want hoe laat gaat het door vandaag? Ja, dat hangt een beetje ervan af. Hoe hangt dat vanaf? Hoeveel cola dat erin passen. Er zal geen cola aan drinken net, toch? Ja. Doe maar nog. Oké, dankjewel hè. Wat ga je eigenlijk jou met? Ja, een tikkeltje, ja. Kijk ze dan lawaai naar beter en de dichtje op die uur verlaten? Ja. Geht goed, jong. Goeiedag. Veel plezier. Heb je de pyjama nog aan? Ik heb het koud en warm. Lekker. En ik denk dat ik meteen op bed fertig ben. Een grote groep, vriendinnengroep of een vereniging? Het is immer dezelfde groep vanuit het plaatsje. Wat ga ik horen met aan de Priettrek? Ja, voor mij is het 6e of 7e keer al. Gezellig. Heel gezellig. Lekker drinken hè? Ja, water hè. Veel plezier. Dankjewel.